Hoe vertaal jij het project gaat door? Het is niet the project goes through, al zou dat wel heel erg leuk zijn. Als je wilt zeggen dat een project doorgaat, kun je kiezen uit deze opties. The project is moving forward. Dit benadrukt vooruitgang. The project will proceed. Dit is formeel en professioneel. The project is going ahead. Is informeel en direct. En hoe zit het met een afspraak die doorgaat? Ook hier zijn er betere vertalingen afhankelijk van context. The appointment is confirmed. Handig als je zekerheid wil geven. The appointment will proceed as planned. Formeel en precies. The meeting is going ahead. Informeel en kort. Het juiste Engels kiezen hangt af van de situatie. Door je woordkeuze aan te passen, maak je een professionele indruk. Dit was weer een tip van de Business English Trainer.